Het thema van de dag is het doen van onderzoek naar of in de rechtbankarchieven. Dat betekent dus eigenlijk dat je een criminele, eventueel voorvader, voormoeder in de familie hebt. Dat is natuurlijk het leukste wat er is, want hoe meer criminelen in de familie, hoe meer er informatie er is over dat specifieke familielid en hoe mooier je stamboom kunt aankleden. Wat ik ga doen, ik ga zometeen mijn scherm delen en dan laat ik jullie een soort PowerPoint zien. En ik probeer stapsgewijs jullie wat tips te geven over het doen van onderzoek in de rechtbankarchieven. Wat je online kunt doen, maar vooral wat je eigenlijk fysiek moet doen in het Drentse archief dan. Als je Drentse voorouders hebt die in verval zijn geraakt, zeg maar. Dus ik geef jullie wat tips en tricks. Mocht ik te snel gaan, dan hoor ik het graag. Hè. Dan kunnen jullie even via de chat of even je hand opsteken. En dan ga ik of rustiger praten of ik ga proberen de vragen te beantwoorden. Ik heb vier voorbeelden en ik hoop dat ik er bij alle vier de tijd voor heb. Maar goed, we gaan beginnen. Ik ga even mijn scherm delen, mijn PowerPoint. Dat doe ik even anders. Zo, dan kom ik in beeld. Ik zei al, hè, het is eigenlijk een voor degene die mee bezig is met stamboomonderzoek, de genealogische onderzoeker, is het een is het eigenlijk geweldig, een schenk uit de hemel als je voorvader bij een strafzaak betrokken is geweest. Ja, want je kunt eigenlijk veel meer informatie krijgen uit de strafbaargegevens. Nou, en hoe kom je nou eigenlijk aan een geval in de familie? Nou, vaak is het zo dat er een soort bij een overlevering, bij een familieverhaal, komt er wel eens een keer iets op tafel van, goh, hij heeft in Venhuis gezeten of hij heeft in de bak gezeten of hij heeft iets gedaan. Nou, dan maak je natuurlijk het al heel interessant. Hè? Dat ga ik je triggeren. En dan kun je eigenlijk in eerste instantie kun je beginnen op de kranten, in de kranten. Via Delver. Delver, dat is een goudmijn. Delver, dat is de krantenwebsite www.delver.nl met ph. En hierin kun je eigenlijk op trefwoorden zoeken. Bijvoorbeeld op, nou, als ik met mezelf blijf. Oh ja, mijn naam is Ferry Sidus. Dat heb ik trouwens nog niet eens gezegd, maar ik ben wel door Colijn geïntroduceerd. Maar dan zoek ik op Sidus en ik zoek op rechtszaak bijvoorbeeld. En dan kan ik kijken of ik een treffer heb. En dan kun je alweer wat meer gerichter zoeken. En als je denkt iets te hebben gevonden, moet je zelf even bij jezelf nagaan. Bij welke rechtbank moet ik zoeken? Want dat is eigenlijk wel een belangrijk onderscheid. Is hij betrokken geweest bij bijvoorbeeld een misdaad? Je denkt aan moord of doodslag. Dan moet je kijken bij arrondissementsrechtbanken. Want je hebt maar twee soorten rechtbanken. Je hebt kantongerecht en je hebt de arrondissementsrechtbank. Dus zware vergrijpen komen automatisch terecht bij de arrondissementsrechtbank. Kleine vergrijpen komen dus bij kantongerechten. Dat zijn een beetje de overtredingen. Je hebt ook nog eens onderscheid tussen misdrijven en misdaden. Een misdrijf, moord, doodslag. Of misdaad is moord en doodslag. En bij een misdrijf dan heb je het over een vechtpartij of openbare dronkenschap. Een overtreding heb je ook illegaal drank verkopen. En eigenlijk moet je altijd bij jezelf nagaan, is het een misdrijf of is het een overtreding? En welke rechtbank is daaraan gekoppeld? Dat is wel even belangrijk. Voor de grotere plekken, bijvoorbeeld in het westen van het land, heb je diverse arrondissementen. Voor Drenthe geldt, dus maar één arrondissement, dat is heel Drenthe. En dat vindt zich allemaal plaats in Assen. Dat is wel net zo overzichtelijk. Maar Drenthe kent dan wel weer vier kantongerechten. Dus als je in het archief van een kantongerecht wilt zoeken, moet je altijd nagaan, oké, waar heeft het delict of waar heeft het iets zich voorgedaan? Is het in Emmen geweest? Daar zoek je bij kantongerecht Emmen. Is het in Hollersveld geweest? Nou, Hollersveld valt onder Hoogveen, dus zoek je bij kantongerecht Hoogveen. En zo moet je voor jezelf nagaan. Je hebt ook nog Meppel en je hebt ook nog Assen. Dus Drenthe is verdeeld onder vier kantonnen. En het is voor jezelf altijd goed om na te gaan. Voorvader X,
heeft dit gedaan. Onder welke rechtbank valt dat? Is dat een arrondissementsrechtbank of kanton? En als het kanton is, zo ja, welk kanton valt dat dan onder? Ik hoop dat dit een beetje duidelijk is. Dit in ieder geval, als je bij de kantonrechter komt, dan kun je ook wel zeggen, die buigen zich over kleine overtredingen, zaken ook als geldvorderingen bijvoorbeeld, of huurzaken, arbeidsconflicten. Eind 19e eeuw gaat de kantonrechter ook over het verklaren van krankzinnigheid. En ik denk dat ik daar nog wel even op terugkom. Dus dan, dat soort zaken, de overige zaken komen automatisch terecht bij de arrondissementsrechtbank. Oké, wanneer je ongeveer weet, wanneer je weet bij welke rechtbank de zaak heeft plaatsgevonden. Dit is trouwens een plaatje van de Paleis van Justitie, dus in Assen. Dit is het plaatje van een kantongerecht in Hoogveen. Maar weet je nu welke rechtbank zich over de zaak heeft gebogen, dan is het eigenlijk ook heel belangrijk om te weten wanneer dat was. Zonder een datum of zonder, laat ik zeggen, een richtpunt, een jaar bijvoorbeeld, is het eigenlijk zoeken naar een speld in een hooiberg. Want dan moet je namelijk alle archieven door om te kijken of inderdaad die voorvader of familielid iets heeft gedaan. Dus eigenlijk is een periode ook heel belangrijk, want met een periode en een rechtbank kun je al veel gerichter, al veel nauwkeuriger zoeken naar eventueel het vonnis. Een praktijkvoorbeeld. Eigenlijk het meest simpelste is het vonnisregister dat wij een paar jaar geleden online hebben gezet. Dat is een vonnisregister die te vinden is op onze homepage van drentsarchief.nl. U ziet hier de voorkant van onze website. U ziet rechtsboven ziet u een aantal categorieën. We staan nu op home, dat is nu rood gekleurd. U kunt onderzoeken, bezoeken, archief en advies. Dat is een beetje het bovenste balkje. En als u naar onderzoeken gaat, dan wordt het ook rood gekleurd. Komt u op deze pagina terecht. En rechts in het kader ziet u vonnissen staan. Dus dan moet u even rechts in beeld kijken. En dan ziet u wat rood is gekleurd. Is onderzoeken, genealogie en zoeken om naam. Dat is rood gekleurd. En als u daaronder kijkt, ziet u bladeren door bronnen. En daaronder ziet u vonnissen. En dat zijn eigenlijk de vonnissen, de namen die een vrijwilligster voor ons. Als u daarop klikt, dan komt u hierop terecht. En het zijn eigenlijk vonnisregisteren met 38.000 namen, zoals u kunt lezen. Van personen die voor de arrondissementsrechtbank te Assen zijn gekomen. En die hebben eigenlijk iets heel kleins gedaan. Die zijn veroordeeld voor een wanbedrijf. Dat is dus kleine criminaliteit. Dus dat is geen moord en doodslag, maar het zijn echt wanbedrijven. Dat is een lijst die ooit eens door een vrijwilligster voor ons, dus deze lijst, handmatig is opgetypt. En wat ze heeft gedaan, ze heeft het jaartal erbij gezet, ze heeft de achternaam en de voornaam ingetikt en een vonnisnummer. Er is volgens mij anderhalf jaar mee bezig geweest, elke vrijdag typen. En daar is een lijst van 38.000 namen ontstaan. En dat is eigenlijk de eerste zoekmethode voor mensen om te kijken, goh, heb ik criminele voorouders in de familie? Nou, dat heb ik ook gedaan voor mezelf. Dus ik heb Sides ingetypt, mijn achternaam, en er komt al gauw drie resultaten uit. U ziet Harm, Hendrik en Johannes Sides. U ziet een vonnisnummer. En u ziet eigenlijk al aan één vonnisnummer dat beide personen daarbij betrokken zijn. Dus Hendrik en Johannes hebben samen iets uitgevroten. En Harm Sides heeft ook iets gedaan. U ziet er een jaar erbij. En de toegang en een inventarisnummer. Nou is het zo dat deze archieven per definitie zijn in het Drentse Archief, de archieven van de rechtbank, niet digitaal toegankelijk. Dus mocht u een treffer hebben, en zoals ik heb hier drie treffers, ja, dan bent u eigenlijk al genoodzaakt om naar het archief te komen, om het vonnis een keer op te vragen. En dan zelf te bekijken, waar is diegene voor veroordeeld. Dat is wel een nadeel. Maar het voordeel is wel dat het voordeel van deze lijst is dat u wel heel gericht vonnis kunt opvragen. Wij doen ook aan digitaliseren op verzoek.
zijn er al kosten aan verbonden, maar we kunnen ook voor u de vonnis inscannen. Maar het leuke is eigenlijk dat u hem fysiek in handen hebt, want dan heeft u in ieder geval een soort historische sensatie. Dan heb ik het voordeel gehad dat ik in het archief mocht werken. We zijn nu tijdelijk gesloten. En ik heb beide vonnissen heb ik geraadpleegd en gedigitaliseerd. U ziet hier links en rechts de beide vonnissen. Het is niet heel goed te lezen, maar links dat is het vonnis 5939 van Harm Siders. En die heeft moedwillig iemand mishandeld. Dus daarvoor is hij veroordeeld. En rechts, dat zijn Hendrik Siders en Johannes Siders en eigenlijk ook Klaas Koekoek. Dat zijn ze met z'n drieën. Zijn ze veroordeeld voor het illegaal vervelen van een stuk gebied in Zuidwolde. Ja, is het erg? Nee, maar het is wel heel leuk om dit soort dingen te weten. Dus dit is eigenlijk het eerste, meest simpelste praktijkvoorbeeld voor mensen die iets meer willen weten over, goh, heb ik criminele voorouders? Dus raadpleeg het vonnisregister van het Drentse Archief. Gaat over de 19e eeuw. Hebt u nu een treffer? Nou, dan kan het zijn dat een voorvader van u is veroordeeld. U kunt het vonnis opvragen in het Drentse Archief of u kunt zelf of een scanner van aanvragen. Dat zijn eigenlijk het simpelste voorbeeld. Zijn hier vragen over? Carlijn, dan kijk ik even niet jou aan, maar dan luister ik even naar jou. Ja, ik zie nog geen vraag. Als we eventjes wachten. Ja, ik zie een handje. Moment. Ja, iemand vraagt, heeft elk provinciaal archief zo'n vonnislijst? Dat hoop ik, maar ik denk het niet. Het is zo dat het type, het opbouwen van de rechtbankarchieven, verspreid over arrondissement en kanton, dat geldt voor ieder provinciaal archief. Hoe groter een provincie, hoe meer kantonnen en eventueel hoe meer arrondissementen. De opbouw van het archief is ook allemaal wel redelijk hetzelfde. Maar het ligt echt aan de archiefinstelling over hoe zij rolboeken of registers, of ze die hebben ontsloten. Hè, of ze die namen eruit hebben gehaald of niet. Ik weet bijvoorbeeld dat Brabant is best wel ver in het ontsluiten van hun rechtbankarchieven. Dus dan zou u, als u Brabantse voorouders hebt, dan kunt u via het BHIC, dat is het Brabantse archief website, kunt u daar ook kijken om te kijken of iemand is veroordeeld voor het een of ander. Nou, wij hebben dan dit vonnisregister. Het is niet uniek, maar goed, het is een beetje een nieuwe tak van sport. Kijk, de meeste archieven hebben zich geconcentreerd op de burgerlijke stand en op de kerkboeken om al die gegevens daar uit te halen. Dit is eigenlijk een soort vervolgstap voor andere bronnen, omdat hier ook heel veel namen in voorkomen. En het streven bij ons is natuurlijk ook uiteraard om alle registers en rolboeken, maar daar kom ik zo nog op terug op het woordje rolboek, om die online te zetten. Het zij alleen digitaal. Dat kan natuurlijk ook, dan kunt u zelf door de rolboek bladeren. Of dat we de namen eruit halen. Dat is natuurlijk altijd een streven. Maar goed, nu met de ontwikkeling van de technieken. En Drentse Archief heeft zelf nu ook een scanstraat aangeschaft. Dus proberen wij ook eigenlijk steeds meer bronnen digitaal te maken. Overigens is het wel zo dat heel veel bronnen, al heel veel namen zijn ook via Wie Was Wie terug te vinden. Dit vonnisregister en deze namen zijn nog niet via Wie Was Wie terug te vinden. Dus u moet echt eigenlijk wel weten dat dat dit vonnisregister er is, want anders vindt u de namen ook niet terug. We willen eigenlijk dit jaar proberen om ook deze namen in het algemene zoekgedeelte te krijgen, zodat de namen ook gewoon ook via Wie Was Wie bijvoorbeeld op de poppen zijn. Oké, dankjewel. Er is nog een vraag, Ferry. Oké. Een mevrouw vraagt, je begon met zoeken in Delver. Ja. Wat kun je daar wat betreft de rechtszaken in vinden? Soms worden er initialen gebruikt. Bijvoorbeeld, als bijvoorbeeld Harm Siders, als daar een krantenberichtje van is gekomen, dan is hij eventueel onder Harm S. In de krant terechtgekomen. Nou, we gaan natuurlijk niet zoeken op Harm S. Maar soms zijn er ook, is Harm Siders wel betrokken bij een rechtszaak, maar dan als getuige. En dan worden de namen wel genoemd.
Dus het mooie is aan een krant is dat je in ieder geval, als er een rechtbankverslag van is gemaakt, en vroeger had je veel meer die kleine rechtbankverslagen, heb je in ieder geval een datum en heb je de juiste rechtbankarchief er ook bij. En dan zou je aan de hand daarvan zou je veel meer en gerichter in het rechtbankarchief kunnen zoeken. Ik weet bijvoorbeeld dat na de oorlog had je de bijzondere tribunalen om de foute Nederlanders om die te veroordelen. En dat is ook een soort buitjesdag geweest, want die Nederlanders die op een of andere manier bij de Duitse kant betrokken zijn geweest, die zijn met naam en toenaam worden die genoemd. Dus je zou aan de hand daarvan zou je al heel gauw kunnen achterhalen of een voorvader na de oorlog is veroordeeld voor heulen met de vijand. En als je, dus dan kun je gewoon heel eenvoudig dus wel op achternaam zoeken. En als je dat weet, dan kun je dan daarvan kun je al het vonnis gaan bekijken in een nationaal archief. Dus via een krantenbericht krijg je eigenlijk, moet je hopen dat je, ja, dan krijg je wat meer informatie over de inhoud ook van de rechtszaak. Je krijgt in ieder geval een juiste datum. En dan daarvan kun je even gerichter al zoeken in de rechtbankarchieven. Oké, dankjewel. Simon Brenkman die geeft nog een tip. Kijk ook in de lokale kranten voor korte rechtbankverslagen. Ja. In bijvoorbeeld de Goudse Courant staan daar heel veel voorbeelden van. Ja. Dus dat is ook nog een mogelijkheid. Ja, een nadeel van die lokale krant. Kijk, Delver, daar staan echt de grotere kranten staan erin. De lokale kranten, en dan hou ik het even ook bij ons, bijvoorbeeld de Hoogeveense Courant. Is wel digitaal, maar niet digitaal online. Dus dat is wel een beetje een nadeel. Maar goed, ook dat, daarbij is streven dat zoveel mogelijk kranten op een gegeven moment online komt te staan. Maar inderdaad, in lokale kranten staan ook vaak de lokale rechtszaken. En dan heb je vaak de rechtszaken die bij de kantonrechter voor zijn gevallen. Worden daarin beschreven. Oké. Volgens mij zijn er verder geen vragen nu. Oké. In ieder geval deze hebben we afgegaan. Als er vragen zijn, steek maar gewoon een handje op of typ maar. Dan, maar dan kun je verder met je verhaal, Ferry. Ja. Kijk, het tweede praktijk voorbeeld. Ik ken ook niet zo heel veel verhalen van de familie Siders die bij criminaliteit betrokken zijn geweest. Maar op goed geluk heb ik ooit eens een rolboek doorgepluisterd. Een rolboek, dat is niets anders dan een inhoudsopgave van een rechtbankarchief. Op periode, op jaren. En dat is dan een rolboek, staat gewoon in welke rechtszaak is op wat moment, is daar recht over gesproken. Dus het is niet op chronologische, niet op volgorde van familienaam, maar op chronologische volgorde. Dus op 3 januari 1902 kwam die zaak voor, die zaak voor, die zaak voor. En op 4 januari, et cetera, et cetera. Zo zie ik zo'n rolboek eruit. Ik heb een rolboek gepakt uit het arrondissementsarchief van Assen. U ziet hier woensdag 22 oktober 1924. En er komt op een gegeven moment komt daar een Siders in voor onder 530. AJ Siders staat een mishandeling. En er staat dan 10 gulden en, of 10 dagen hechtenis. En ik ken die AJ Siders niet. Dus ik dacht van, wat is dat eigenlijk? Dus ik heb het vonnis ook verder opgevraagd. Dus dit is een beetje een gelukje van mij. Ik heb gewoon een willekeurige rolboek gepakt en ik heb gewoon gebladerd en getriggerd. Ik kijk alleen naar Siders. Dan hebben wij best wel een goede voornaam of goede achternaam daarvoor. Het komt niet zo heel vaak voor. Maar goed, dit is wel mooi meegenomen. Dus ik heb het vonnis opgevraagd. Kijk. U ziet hier 530, dat is een rolboeknummer, 530. Dat is niet automatisch het vonnisnummer. Dat is wel een beetje gek om uit te leggen. Maar hij heeft, dus je moet zoeken op rolnummer 530 en dan krijg je dus dit eruit. Dus je ziet helemaal bovenaan, het ziet u 530. Maar het vonnisnummer is 715. Maar goed, als u eenmaal in het archief bent, dan helpen we u hier gaan verder mee. Maar dit is Albert Jan Siders uit Hoogeveen, daar komen wij vandaan. En hij heeft ook iemand mishandeld. Hij heeft Jan Slender is als getuige opgenoemd. Of voor mij heeft hij iemand
mishandeld in Hoogeveen. Dus dat is voor mij een gelukje. Maar, en dit, is, dit komt dus uit de Hoogeveense krant. En zei de heer Brekman al als tip van kijk ook in de lokale kranten. U ziet hier ook een aaldert Jan S. te Hoogeveen. Dus dan zou je ook, ja, ik heb het gelukje omdat ik het via op een andere manier heb gevonden. Maar de politierechter, er is dus verslag gedaan van deze zitting. U had via Delver dit dus niet zo kunnen vinden, maar ik heb andersom gezocht. Dus ik heb via het rolboek heb ik het vonnisnummer opgevraagd. En dan daarvan heb ik gekeken op datum in de krant van de Hoogveense krant, 22 oktober 1924, dacht ik. En zo is het helemaal uitgeschreven wat er eigenlijk gaande is. En heb je eigenlijk het hele verhaal te pakken. Had ik bijvoorbeeld op Slender gezocht, eventueel hè, bij Delver Slender, een politierechter of in die trant, dan had u dit dus wel kunnen vinden. Alleen dan wilde u weten, ja, wie is dan die oude Jan S? Nou, dan had u op een andere manier het vonnis kunnen vinden. Dus voor mij is dit een gelukje geweest dat ik gewoon het rolboek erbij heb gepakt. Maar normaal zoekt u eerst aan de hand van een krantenberichtje, zoekt u verder naar het vonnis en krijgt u ook het vonnis te pakken. Dit is voor mij een geluk geweest. Maar goed, een krant geeft vaak dan aanvullende informatie. Dus dit is voor mij mooi meegenomen. Overigens geen directe familie van mij. Dus dit was het tweede praktijkvoorbeeld. Dus hoe je via een rolboek toevallig op een zaak stuit. En dan aan de hand daarvan meer informatie krijgt. Zijn hier nog vragen over? Kijk eventjes hoor, of er vragen binnenkomen. Ja, ik zie een handje. Even kijken wie dat is. Nee, toch niet. Ja, daar komt een berichtje binnen van mevrouw Kiers. Even kijken. Hoe zit het met de openbaarheid van die informatie? Vraagt ze. In principe is alles na 75 jaar openbaar. Dus dit speelt zich af in 1924. Dus dat is bijna 100 jaar geleden. Dus dat is allemaal openbaar. Kijk, en dit heeft ook in de krant gestaan. En de krant is in principe wat in de krant staat, is al in de openbaarheid gekomen. Dus zo'n krantenberichtje is sowieso openbaar. Waar wij altijd naar kijken is de 75 jaar termijn, bijvoorbeeld vonden ze zijn inderdaad na 75 jaar openbaar. Heeft het te maken met kinderen in die tijd? Dan kijken we altijd even naar de inhoud van het vonnis. Om te kijken, kan het zo zijn dat het kind nog leeft? En dan kijken we naar geboortedatum. En daar hanteren we ook wel vaak, als geboortedatum 100 jaar terug ligt, dan kunnen we met bijna zekerheid stellen dat de hoofdpersoon niet meer leeft. Ja. Dus zo kijken we ernaar. Maar goed, in principe is alles na 75 jaar openbaar. Dus het is vandaag, het is januari 2021. Dat betekent dat eigenlijk het jaar 1945 volledig openbaar is geworden. Dus in principe zijn die vonnissen ook openbaar. Oké, ik heb nog een vraag. Ja? Waar zijn de rolboeken te vinden? De rolboeken zijn ook te vinden in het desbetreffende rechtbankarchief. Dus de rechtbank, arrondissementsarchief van Assen is zo opgesteld dat het jaar 1878, 1937 is een beetje in elkaar geschoven. 1930, 1939, 1940, 1949. En in die archieftoegangen heb je ook rolboeken op strafzaken of rolboeken op andere zaken die voor de rechter zijn gekomen. Dus al die rolboeken zijn ook te vinden in het Drentse archief, of in ieder geval in het archief. Dus, maar die rolboeken zijn dus niet digitaal beschikbaar. Dus u kunt niet thuis een rolboekje erbij pakken op een avondje en zeggen, nou, ik ga even kijken of ik een familielid tegenkom. Maar als het dan bijvoorbeeld gaat over een familielid die veroordeeld is via de rechtbank in Rotterdam, hè, in 1850 bijvoorbeeld. Ja, dan moet je naar kom je daar dan? Ja, dan moet je naar het archief van Arrondissementsrechtbank Rotterdam.
Want daar liggen dan die rolboeken. Het kan zijn dat die al wel online staan. Ja, dat weet ik zo niet hier vanuit Drenthe. Maar in principe ligt, als iemand is veroordeeld, niet in de plaats waar die woonde, maar iemand wordt altijd veroordeeld op de plaats waar het delict heeft plaatsgevonden. Dus iemand woont bijvoorbeeld in Utrecht. Stel voor 19e eeuw, iemand woont in Utrecht. Maar hij gaat bedelen in Groningen. En dan wordt hij voor opgepakt. Dan wordt hij ook veroordeeld door de rechter in Groningen. Oké, dus dat is altijd even zaak om goed op te letten. Ja. Ja. Oké, nog een vraag van mevrouw De Slechte. Hoe werkt het als het om militaire rechtspraak gaat? Bijvoorbeeld desertie. Dus wanneer iemand gedeserteerd is. Ja, ja. Ja, dat is wat lastiger. Daar zit ik ook niet heel goed in. Ik weet wel dat wij hebben het archief van Krijgsveld te Velden, of Krijgsraad te Velden Noord, zoiets uit mijn hoofd. Daar zit er iets, dat speelt zich af een beetje na de oorlog. En daar speelt het zich wat meer af. Daar zitten registers in van veroordelingen van inderdaad mensen die na de oorlog bijvoorbeeld, hoe noem je dat? BS'ers, de binnenlandse strijdkrachten, die bijvoorbeeld iets hebben gedaan. Dat zijn echt de veroordelingen. Maar de militaire rechtspraak heeft een eigen archief, een eigen rechtspraakmodel. Ze hebben een eigen tuchtraad. Dus als je wat meer wilt weten over militaire rechtspraak, ja, dan kunt u dat het beste bij, ik denk, Militair Instituut. Nederlands Militair Historisch Instituut. Dat u daar wat meer terecht kunt kijken. Het is wel zo dat. Dat is de zijstap, maar in Veenhuizen hebben we bijvoorbeeld na de oorlog ook mensen vastgezeten die zijn veroordeeld voor desertie. En dan zou u via de inschrijfregisters van Veenhuizen achter kunnen komen of iemand inderdaad in Veenhuizen heeft gezeten en inderdaad is veroordeeld voor desertie. Er zijn bijvoorbeeld de Indië-weigeraars, die hebben in Veenhuizen gezeten. Dus dat is een andere manier om te kijken of als daar iemand tussen zit. Dan heeft u in ieder geval bewijs dat iemand heeft vastgezeten. Dat ik heel summier aangegeven of bijgegeven waarvoor die heeft vastgezeten. En aan de hand daarvan zou u dan ook het vonnis kunnen vinden. Maar goed, dat is nog niet openbaar. De archieven van Veenhuizen na de oorlog. Oké, okay, dankjewel. Ik zie één opgestoken handje bij meneer of mevrouw 740. Het kan zijn dat dat per ongeluk is gegaan, maar het kan ook zijn dat er een vraag is. Nee, ik denk dat per ongeluk is geweest. De vragen zijn beantwoord, Ferry. Oké, ga ik door naar voorbeeld 3. Oh, wacht even hoor, er komt toch nog een... die vraag hebben we al beantwoord. Ja, nee, sorry. Oké. Ga verder. Ga ik door naar voorbeeld 3. Dat zijn echtscheidingen. Die vinden natuurlijk ook plaats. Die vinden gewoon plaats, echtscheidingen. Dat kan soms, mensen kunnen soms heel gezellig uit elkaar gaan. Maar mensen kunnen ook uit elkaar gaan omdat het een en ander heeft voorgevallen. De echtscheidingen zijn ook te vinden via alledrenthe.nl, hè, via de huwelijksakte. En dat is dan vaak bijgeschreven, dat is een echtscheidingsakte opgesteld. Nu hebben wij de genealogische website alledrenthe.nl. En die wordt vervangen door een nieuwe Alle Drenthe. Daar zijn we nog wel even mee bezig, maar die lopen in ieder geval parallel aan elkaar. Wat ik heb gedaan, dit is weer onze homepage. Nu, en we gaan weer naar onderzoeken. Dus dat is het tweede vakje. En dan komt u gelijk uit bij de genealogie, zoeken op naam. En hier heb ik, ik weet gewoon dat in de familie een echtscheiding heeft plaatsgevonden. In mijn familie. En dat is eigenlijk, die is van Aaltje Siders. Die is gescheiden van Pieter Zijnen. En u ziet ook bij diverse opmerkingen een echtscheiding vonden. Dus als dan 21-09-19, nou, het is eigenlijk 1915 moet dat staan, dus dat is een foutje, dat moet ik even stellen. Maar u ziet hier in ieder geval, als u de akte opent, dan ziet u de echtscheidingsakte, dat is deze. Maar u kunt ook het vonnis van de rechtbank opvragen om te kijken, goh, heeft daar meer plaatsgevonden dan alleen de uitspraak Oudje en Pieter gaan uit elkaar. En het vonnis van echtscheidingen. Die vind je terug ook in het Arrondissementsrechtbankarchief, maar dan niet onder het kopje strafzaken.
Want het is eigenlijk geen strafzaak als je uit elkaar gaat. Maar dan onder het kopje civiele rechtspraak. En civiel is dan burgerlijke rechtspraak. Want het is een burger tegen burger. Dit is het. En dit is dan, aan de hand hiervan ben ik op zoek gegaan naar een rolboek. Want ik weet wanneer de rechter het vonnis heeft uitgesproken. Dat staat ook in de echtscheidingsakte. En ik zie hier Sijn en Pieter. En toevallig staan ze allebei onder één naam. En zie dus Aaltje. En er staat dan 9001 achter. Ja, en 9001, dat is dan het vonnis. En dan daarvan kun je meer achterhalen van gewoon wat heeft plaatsgespeeld en waarom heeft de rechter eigenlijk tot een echtscheiding overgegaan. Kan interessant zijn. Nog vragen over? Ik zie nog niks, Ferry. Dus we hebben nu drie zaken gehad. Hè. Het vonnisregister, een krantenbericht, een echtscheiding. Dat vind ik altijd wel. Daar komt een rechter te pas. En dan ga ik nu over naar het vierde en het laatste voorbeeld. En dat vind ik zelf ook altijd wel handig om te weten. En ook wel handig om mensen aan te geven. Dat zijn de krankzinnigheidsverklaringen. Wij hebben bijvoorbeeld het archief van Dennenoord, ligt in het Drentse Archief. En er zit dan een bevolkingsregister bij. En daar staan dan namen in. En heel vaak willen mensen weten, waarom is mijn voorouder, mijn familie, waarom is die eigenlijk in een krankzinnig gesticht terechtgekomen? Zijn daar nog patiëntendossiers van? Is er nog meer informatie over? Et cetera. Het is zo, en dat is nu nog steeds, patiëntendossiers zijn per definitie niet openbaar en worden eigenlijk na 25 jaar vernietigd. Die worden gewoon, er zit echt een houdbaarheidsdatum aan. Omdat zulke gevoelige informatie bevat, komt daar gewoon een eind aan. Maar omdat je vanaf 1884 is er een nieuwe krankzinnige wet gekomen. En sinds die tijd zijn ook veel meer krankzinnige gestichten gebouwd. Moet de kantonrechter iemand krankzinnig laten verklaren. Of krankzinnig verklaren. En dus als je weet wat iemand zijn laatste woonplaats is. Want het is niet zo dat als iemand in Dennenoord zit, dan is dat ook dat dan de rechter in die buurt, en dat zou dan Assen zijn, kanton Assen, dat die dan een oordeel heeft geveld. Nee, dat is gewoon de laatste woonplaats. Die kan net zo goed Rotterdam zijn geweest. Dan moet u in het kantonarchief van Rotterdam moet u op zoek gaan naar het vonnis van de kantonrechter. En dat zit ook onder civiele zaken, want het is vaak een burger die een andere burger eigenlijk krankzinnig wil laten verklaren. En vaak is het een partner of een ouder, een broer, een familielid die de andere persoon niet meer kan handelen. Die persoon is onhandelbaar. En dan zegt gaat de rechter in mee. Ja, ik vind ook inderdaad dat deze persoon onhandelbaar is. En vaak zit er dan ook, dat wordt die krankzinnig verklaard, maar bij de veroordeling zit vaak ook een motivatie. En die motivatie kan zijn een doktersbriefje, dat de dokter heeft aangegeven. Nou, dit is het geval. En daarom is hij of zij krankzinnig. En daarom vinden wij dat diegene naar een gesticht moet. Of een verklaring van een ouder of dergelijks. En al die verklaringen die vind je dus terug in het kantongerechtenarchief. Nu heb ik hier bijvoorbeeld een voorbeeldje van Janna Kruwel uit Pijzen. En Pijzen is Noord-Drenthe. En Noord-Drenthe valt onder het kantongerecht van Assen. En hier staat 13 juli 1899 Groningen, Pijzen, Groningen. Even kijken wat er staat. Eerste gesticht voor krankzinnigen. Dus hij komt in een krankzinnigengesticht terecht. Nou, dan denk ik, vind ik interessant. Hè? Je hebt een jaar te pakken, 1899. Dus ik ga dan op zoek naar in het kantongerechtarchief van Assen naar civiele rechtspraken. Burgerlijke. Ik kijk naar requesten. En dan kom ik al zoekende, kom ik in het jaar 1899 uit naar de krankzinnigheidsverklaring van Janna Kruwel. En hier staat ik bij, geef me het verschuldigde iemand te kennen, George Johan Kruwel.
En dat is eigenlijk de broer van Janne Krul. En die vindt eigenlijk dat zijn zus krankzinnig is geworden. En de rechter gaat erin mee. Dit is een standaardbrief. En hierachter ziet u de hele verklaring van... Ja, waarom verklaren we eigenlijk Janne Krul krankzinnig? En zij heeft in ieder geval zijn lijden aan grootheidswaanzin wordt er geschreven. En zij is daarnaast ook niet meer te handhaven en schreeuwt over straat. Dus daarom is zij krankzinnig verklaard. Dus dit is eigenlijk ook een hele mooie insteek om te kijken. Goh, iemand heeft in een krankzinnig gesticht gezeten. Maar waarom zat diegene nou? Nou goed, de spoor naar het patiëntendossier loopt dood. Dus dan kunt u altijd via een kartongerecht archief achterhalen of er een veroordeling is. En dat is eigenlijk pas na 1884 is dat het geval. Zijn hier nog vragen over? Ik kijk even of er vragen binnenkomen. Nee, geloof ik niet. Ik heb wel een vraag trouwens, Ferry. Wat jij nu vertelt, kunnen we dat straks ook terugkijken? Dus die voorbeelden die je noemt, kunnen we de presentatie op de website zetten bijvoorbeeld? Ja. Haal ik wel de foto's ervan af trouwens, van kartongerecht Hoogeveen en Arnhemse Mensenrechtbank van Assen, want daar zitten waarschijnlijk wat rechten op. Recht op, ja. Oké, dus op de site drentsarchief.nl/familie is deze presentatie straks ook terug te zien, net als de opname die we nu aan het maken zijn. Ja. En mocht u nog meer vragen hebben, mocht u nog meer vragen hebben, maar nu nog niet, u kunt altijd ook een mail sturen naar info@drentsarchief.nl. En dan proberen wij hem zo goed mogelijk te beantwoorden en daarmee u te helpen met uw onderzoek. Ja, en wat misschien ook leuk is om te noemen, is dat we op de website van drentsarchief.nl ook een chatbox hebben, waar sommige deelnemers ervaring mee hebben. En daar zitten wij achter klaar om jullie vragen te beantwoorden. Er komt nu nog een vraag binnen. Even kijken. Hoe ver terug gaan de rechtbankarchieven? En is de wijze van zoeken dan steeds hetzelfde? Voor Drenthe geldt dat het teruggaat tot, ik meen, de 15e of 14e eeuw. Maar dan heet het geen Arnhemse Mensenrechtbank, maar dan heet het de Etstoel. Dus Drenthe kent eigenlijk al eeuwenlang een eigen rechtspraakentiteit. Dat is wel op een andere manier zoeken. Maar in principe is het nadat uiteraard Napoleon is geweest, die heeft de boel geordend. En vanaf die tijd, 1814, heb je ongeveer op dezelfde manier de opbouw van de rechtbankarchieven. Dat wordt later nog wel iets makkelijker. Maar goed, je kunt zeggen vanaf 1814 heb je de rechtbanken die we zo kennen. Dus de verdeling tussen arrondissementen en kanton. Oké, dankjewel. Dan is er nog een vraag van Roelien. Zijn er ook faillissementen te zien of een handelsregister? Ja. Faillissementen worden natuurlijk ook uitgesproken door een rechter. En ik meen dat daar de kantonrechter zich over uitspreekt. Weet ik niet zeker. Maar goed, ook dat is een onderdeel van de rechtspraak. En de handelsregisters, we hebben nou het archief van de KVK. Kamer van Koophandel. En de voorloper daarvan zijn de hinderwetvergunningen. Die hebben wij in het Drentse Archief. En we hebben alleen die vergunningen die uiteindelijk, of van die dossiers van bedrijven die uiteindelijk of zijn gestopt, op welke manier dan ook, hè, of ze zijn gewoon echt gestopt omdat de hoofdpersoon ging met pensioen, of hij is failliet gegaan, of het is in een andere rechtsvorm gegoten. Maar die dossiers liggen ook allemaal in het Drentse Archief. Dus mocht u wat meer willen weten over een bedrijf, dan kunnen wij kijken in onze lijst van de KVK, hebben wij een dossier. Zo ja, dan kunt u het dossier bij ons in het Drentse Archief bekijken. Want ook dat hele archief is niet gedigitaliseerd. Oké, dankjewel. Ik denk dat we zo zoetjes aan het einde zijn gekomen van deze workshop. Of niet, Ferry? Had jij nog... Nee, ik had... Nee.
Oké. Ik ga een linkje in de chatbox zetten. En dat is de link naar het enquêteformulier. Jullie zouden ons een enorm plezier doen als jullie dat willen invullen. Ook omdat wij steeds aan het kijken zijn van wat zouden we kunnen aanbieden aan digitale en niet-digitale bezoekers van het Drents Archief. Om toch deze tijd ook voor jullie klaar te kunnen staan. Rest mij eigenlijk alleen nog jou te bedanken, Ferry, voor de presentatie. Graag gedaan. Het is ook goed om te weten dat jij ook achter de chatbox zit. Dus als er vragen zijn, dat jij ze ook kunt beantwoorden. Net als alle andere collega's. Er komen nu allerlei bedankjes binnen. Ga ik even voorlezen voor jou, want jij ziet ze niet, Ferry. Bedankt, zegt Bert. Dankjewel, het was erg nuttig. Hartelijk dank. Hoi. Nou, dat is allemaal goed om te lezen. Tom van Zijveld bedankt ook nog. En klik graag nog eventjes op het linkje voor het enquêteformulier. Want daar kunnen wij heel veel informatie uithalen. Waarmee wij deze dienstverlening ook kunnen optimaliseren. Hou nog eventjes drentsarchief.nl/familie in de gaten. Waar we dus de filmpjes plaatsen van de workshop. Dus mocht je een keertje niet in de gelegenheid zijn om het live te volgen. Dan kun je terugkijken. Waar ook tips komen. De zoektips die Ferry gegeven heeft. En het hele programma staat daar. Dus hou dat in ieder geval in de gaten. Bedankt voor het meedoen. En hopelijk tot een volgende keer bij een workshop. Tot ziens. Doei.